Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer is iemand aangeschoven, passie voor een Zeeuws streekproduct. Met wie heb ik het genoegen? Met Marlene van Domburg. Ik ben geboren en opgegroeid op Nieuwnamen. Dat is in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen. Oosten van Zeeuws-Vlaanderen. In het dialect noemen ze het de Kouter. Want dat wil ik ook even vernoemen. En ik heb 33 jaar lesgegeven aan de plaatselijke eerste kleuterschool. En dat is later de basisschool geworden. En hoe ben je dan zo van onderwijzeres zo in Sliertemier, want zo heet jouw bedrijf, jouw product, gerold? Kunnen we dat even? Ja, dat is een heel verhaal. Nee, maar en kort. Dat is begonnen, maar ik woonde op Nieuwnamen. Ja. En ik had een 5-tal van die Franse straatbezems. En mijn man die zegt, goh, neem dus zo'n Franse straatbezem naar school. En ik stap naar school en onderweg borrelt er een verhaal in mij op. En ik kom op school en de kinderen gaan in de kring zitten. En ik begin te vertellen dat ik op die bezem kon vliegen. En als je dat goed brengt, kun je die kinderen helemaal meevoeren in de fantasie. Dus 3 dagen later, een van die kinderen, juf, ik heb je zien vliegen. Ja. Dus mijn verhaal was geboren. Helemaal goed. Dus ik werd, op dat moment werd bezem een soort reliquie. Ja. En dan, elk jaar was het een vaste traditie. Bij mijn verjaardag, op mijn verjaardag, kwam de bezem naar beneden en nam ik allemaal kruiden mee. En zo bewerkte ik de bezem met kruiden. Dus de vliegkracht in de bezem ging met kruiden. En de vliegkracht in de juf ging kloek. Met een drankje. Ja, maar nou hebben we een mooi filmpje. Met een deusje vootje in een eentje. Dat je door Nieuwnamen rijdt, door de Kouter, naar de luchtwachttoren. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, leuk. Oké, daar. Nou, dat was een filmpje over de luchtwachttoren. Wat was het doel van de luchtwachttoren? Het luchtwachttoren die zijn gebouwd in de jaren 50 door heel Nederland en in de Koude Oorlog. Want Rusland, de Sovjet-Unie hadden atoombom en Europa was bang dat Rusland de atoombom zou gebruiken. Maar er is alleen in Nederland zijn er 144 van die betonnen torens gebouwd. Niet in België, niet in Frankrijk, alleen in Nederland. Want de vliegtuigen die vlogen dan onder de radar en dan konden ze doorgeven aan via een bepaald systeem naar het hoofdkwartier. Hè? Ja, want er waren mannen die waren speciaal opgeleid om die Russische vliegtuigen te herkennen. Ja. En zo met kijker en kompas te onderscheppen. Ja, en hoeveel luchtwachttorens stonden er dan in Oost-Zeeuws-Vlaanderen? In Oost-Zeeuws-Vlaanderen stond het in een cirkel van 3. Koewacht, Nieuwnamen en Kloosterzande. En in het westen Ede, Aardenburg en Sluis. En welke zijn er nog van over? In het westen Ede en in het oosten Koewacht en Nieuwnamen. Oké, goed. Jij klom die toren op en toen had je het over kruiden.
Ja. Nou, vertel. Nou, dat was dus ook een het jaarlijkse moment. Ik zal hem wel even vaststellen. Daar heb ik een collage van gemaakt, want ja, regelmatig kwam de krant ook een keer. Kijk, vliegkracht wordt misschien werkelijkheid, juf kan vliegen. Dus dan, die bezem als een reliquie kwam dan naar beneden, magisch. En dan bewerkte ik eerst de bezem met kruiden. Tijm, rozemarijn, gember, jeneverbessen. En dan konden de kinderen ruiken en proeven aan de kruiden, educatief. Hier ook, bij deze foto, ben ik ook de bezem aan het bewerken. Dus de vliegkracht ging in de bezem met kruiden. En voordat de juf haar vliegkracht in zichzelf kreeg, dronk ze kloek een drankje. Ja. En het was wel leuk, want ik kon een buitendeur openzetten. Want stel je voor dat lukt, kon direct weg. Hè? Ja, helemaal goed zeg. Nou, Gloria, zullen we het even weer terugzetten? Ja. Helemaal goed. Nou, dat heeft dus gevolg gekregen dat er allerlei dranken geproduceerd worden. Ja. Vertel, hoe werkte dat? Van het onderwijs ben ik dan na 33 jaar op vervroegd pensioen gegaan. Ja? En ik dacht, ik ga met dat verhaal van dat vliegen, want dat leefde in Zeeuws-Vlaanderen, er was een juf, opnieuw namen, die kon vliegen. Dus, en met die kruiden, ik maakte voor mezelf al drank van Grand Marnier, advocaat, boerenjongens en dergelijke, maar dat was voor eigen gebruik. Dus ik dacht, nu wil ik een eigen liqueur ontwikkelen met die kruiden die ik gebruikte in mijn bezem. En dan heb ik hier de liqueur. Ja. We zitten nu. Ah ja. Oké. De Sliertemi liqueur. De Ja. Kouterse vliegdrank. Op mijn etiket staat hier de toren. Ja. En dit is een vliegfoto van de collage. Dus eigenlijk komt hier alles samen van 33 jaar onderwijs. Nu namen met de luchtwachttoren en dan de bezem Sliertemi. Maar heel veel mensen die kijken, die snappen dat Sliertemi misschien niet. Nee. Nou, leg uit. Sliertemi was een naam die voorkwam in mijn voorleesverhalen. En er was een vrouwtje die altijd de stoep veegde en die versleet veel bezems. Dus je moest dikwijls naar een bezemmaker om een nieuwe bezem. En hij dacht, ik ga ze eens beet hebben. Hè. Ik ga ze eens... En hij had dus Mie is eigenlijk die dame. En slieren, wat is dat dan? Glijden. Maar hij had er allemaal vliegkruiden tussen gedaan. Toen Sliertemi weer om een nieuwe bezem kwam. En ja, woeps, ze was weg. Okay. En dat was Sliertemi in mijn verhaal. Maar Sliertemi was ook mijn vriendin van de vliegschool uit Engeland. Oh. Want elk jaar gingen we dus ook die toren in, dat zag je daarnet, met de kinderen. Oh ja, die staat hier eigenlijk niet op. Dan ging ik die toren in, die luchtwachttoren, met die kinderen. En dan gingen wij op bezoek naar mijn vriendin Sliertemi van de vliegschool uit Engeland. Want je moet gaan naar school voor juf, maar voor het leren vliegen moet je ook naar school. Hè? Ah ja, natuurlijk. Ja, dat is helemaal goed, joh. Zeg, en hoe ga je dan verder met wat betreft de kruiden? Teel je die zelf? Ja, gedeeltelijk in de tuin heb ik een kruidentuin. Ah, ja. Maar ik moet ook gedeeltelijk inkopen. Oké. Ja. Maar mag ik nog even terugkomen op die liqueur? Zal ik hem vasthouden? Want die staat dus in de restaurants op de kaart als een digestief, als een poescaféke. Dus dat een borrel na het eten, naast de koffie, met ijs of zonder ijs. En ook als Zeeuwse koffie. Dus niet bij de Italian koffie met amaretto, Irish koffie met whisky, French koffie met cognac. En dan heb je Zeeuwse koffie is met Sliertemi. Ah, nou snap ik het, ja. Helemaal goed. En hoeveel procent is dat nou? Het is 33%. Ik voel hem al. Vertel. Omdat ik 33 jaar heb lesgegeven, heb gevlogen. Ja. Nou, wij hebben ook een mooi filmpje van dat opgenomen is met het ambachtelijk weekend. Zullen we even naar kijken? Ja. Oké.
Nou, een heel mooi filmpje met heel feestelijk. Ja. Bij jou in de tuin, begrijp Ja. ik. Ja. Ik zag er ook opnames van een aantal flessen in de kelder. Ja. Vertel, hoe werkt dat? In de kelder staan constant 2 badjes, 2 tonnen van 30 liter. Mijn basis is gedestilleerde alcohol. En daarin gaan allemaal mijn kruiden. En ik zoet met Zeeuws-Vlaamse honing. En dat moet 2 maanden rijpen. Dus ik tap elke maand 30 liter van. Het is niet veel ten opzichte van een hoge productie, maar ja, het is allemaal ambachtelijk. Ja. De flesjes worden allemaal ambachtelijk gestickerd, gesield. En dit kistje, als ik het eventjes op mag Ja. tillen. Wacht even hoor, dus ik hoef vanavond niet naar de sportschool. Vertel. Ah, ja. Dus dit kistje is gemaakt door de voortgezet onderwijs in Huls, de praktijkschool. En dus de restaurants die mijn drank afnemen, geven de flessen retour, de lege flessen retour en de kratjes. Oké. Dus het is helemaal Van de streek. ecologisch verantwoord. Ja. Wil je nog een drankje toelichten of zeg je Ja. van welke kies je? Ik doe de kruidenwijn. Kruidenwijn, eerst. ja. De kruidenwijn is een rode wijn, die maak ik in een grote ketel warm, een Shiraz. En dan gaat er kaneel in, kruidnagel, rozemarijn, gember, jeneverbessen. En ik zoet ook met honing en rietsuiker. En het smaakt als een gerijpte port. En hij is 14,9%. En lekker als een aperitiefje bij een stukje abdijkaas. Ja. Of goed gerijpte kaas en paté. Een goede grove paté is die ook heel lekker. En hij wordt veel gebruikt in restaurants ook voor varkenswangetjes te stoven. En voor wild en gevogelte. Ja, en je hebt dan ook nog wat Franse namen van gerechten, begrijp ik? Ja, ik heb dan ook het gerecht. Iedereen kent bœuf bourguignon. Ja. En ik heb dan bœuf à la sliertemie. Dat het vlees wordt gesudderd in de sliertemie kruidenwijn. Nou, je bent helemaal bezig als een technoloog met allerlei dingen te maken. Geweldig. Dank. Ja, nog meer gerechten die je toe wilt lichten? Nou, eigenlijk de gerechten niet, want daar hebben we... Ja, de kruidenwijn, ja, dat is gewoon voor te sudderen. Ja, maar nou heb jij een prijs gewonnen. En daarom zit je hier natuurlijk. Ja. Een Zeeuws streekgerecht. Ja. Vertel, hoe ging dat? Ik heb formulieren ingevuld voor zeker Zeeuws streekproduct om in aanmerking te van wie kreeg jij dat dat was van Caroline Mélissant van de organisatie die zeker Zeeuws streekproduct beoordeelt. Nog een keer, zeker Zeeuws streekproduct beoordeelt. En dan moest je bewijzen dat je meer dan 50% van Zeeuwse bodem gebruikt. Ja. En daar kwam ik direct voor in aanmerking. Ja. En, hoe is dan de uitreiking gegaan? Nou, dat was fantastisch. Ja, vertel. We mochten naar het provinciehuis aan het Abdijplein in Middelburg. En daar werden we ontvangen met een Zeeuwse bolus en de koffie. En dan mocht ik uitleg geven over het brouwen van mijn dranken. En bij de bolus en de koffie kwam natuurlijk een klein borreltje sliertemie. Ja, en van wie heb je die prijs gekregen dan? Uitgereikt van... Gedeputeerde debat? Johannes de Bad, ja. Onder andere was erbij. En meneer Zonnevielle. Okay. Die is de voorzitter van Zeker Zeeuws streekproduct. En Caroline. En welke streekproducten hebben nog meer gewonnen? Kun je dat nog herinneren? Wie er nog bij waren? De Zeeuwse palingvisser. Ja. En zijn naam die Oké, de Zeeuwse palingvisser. En dan Zeeuwse babbelaar. Oké. Dietsch. Die was er. Ja, ja. En dan Margot Verhagen, die had dan weer een siroop gemaakt van Zeeuws fruit. Nou. Maar dat zat ook in het kader van de Zeeuwse babbelaar. En dan, en dan nog iemand met Zeeuwse pruimen. Zo. En die had een oude hoogstam. Ja. En die kweekte Zeeuwse pruimen. Nou, in ieder geval gefeliciteerd. Ja. Zijn er nog dingen, hoe kunnen ze jou bereiken?
om te boeken? Via de telefoon, via Facebook, website. Ja, okay. Liefst via telefoonwebsite. Nou. En dan, ja, dan, dat net al je zag, dat filmpje, dat was dan eigenlijk meer algemeen. Ja. Dat is een grensoverschrijdend ambachtelijk weekend dat plaatsvindt in het Waasland en in Zeeuws-Vlaanderen. Dus behalve in heel Zeeland zit jij ook in grensoverschrijdend? Ja, in het Waasland. Nou, geweldig. Ja. En, ja, en mijn arrangement is dan eigenlijk een privé, want dat is besloten. Ik ben geen openbare gelegenheid. En dan boeken ze en dan worden ze ontvangen met thee, koffie, een borreltje, lekkere ambachtelijke taarten. Ja. Een kelderbezoek, wat je daarnet ook zag. Ja. Dan neem ik de mensen mee de kelder in en dan kunnen ze zien hoe ik de drank maak. Oh ja. En dan vertel ik ook van de luchtwachttoren en heel het verhaal van het vliegen. Ja, ja. En dat vinden ze prachtig. Ja, dat is heel mooi, want ik ben er ook een aantal keren bij geweest. En je kunt ook de groepen splitsen. Ja. He, die kunnen lekker in het zonnetje zitten en dan met 10 mensen bij jou de kelder in. Ik vind het gewoon geweldig. Ja, ja. Ja? En ja, ik maak ook eigen gemaakt advocaat. En dan krijgen ze dus een ijsje met ook eigen gemaakt advocaat. En dan de kruidenwijn met patékaas. En dan als afsluiter hebben we de Sliertemie Sangria wit. Ja? En de Sliertemie Sangria rood. Oké. Dat is een topper in de zomer. Ja? In de rode Sangria rood zit mijn kruidenwijn verwerkt. En in de Sangria wit zit mijn liqueur verwerkt. Ja, ja. Nou, dat is toch geweldig, hè? Zal ik ze maar even terugzetten voordat we ze open trekken? Goed, zullen we dan maar even een slokje water nemen en dan proosten? Ja, proost, nou, op de toekomst. Ja. Zal ik de kijkers bedanken voor het kijken? Ja. Oké, gaan we doen. Nou, beste kijkers, hartelijk dank dat jullie weer gekeken hebben. Ik heb er in ieder geval van genoten. Zeker ook over de verhalen van Sliertemie, over de streek. Hoe heet het ook alweer, Sliertemie? Zeker Zeeuws streekproduct. Nou, mag ik je hartelijk danken? Ja.